Wat kies je me voor aan? Je kent me toch? Ja, ik ben het. Ja, ik ben het Rocky van Montpellier. Ik ben de naamgever van dit. Wat voor een pan moest ze hebben? Een koekenpan, een rooipan, een rookpan, een frituurpan. Niks! Ik wil gewoon een pan. En die koop je dan in de hel. Op infrarood, op gas, of elektrisch. Jij weet gek gemaakt door te veel keuze en onzin. En dan ben ik even meer geven zetten. Down here over there, the world is all deep. Comes along, comes to me, a chronic can't find a little more. While the hearts make us high, in the dark, some all of our people. Ik wil wel lachen. Hé, buurman. Goeie mensen, de busje brood staan nog. Ik heb zin om te lachen. Het is met slaap, ja toch? Hé, buurman. Hé. Ah, niks. Pinocchio, die lucht alleen maar. Goed kapje, die is op de model. Want een liedje eten weer iemand anders. Dat is op de halve langs been. Adam is de koning van de dieven. En Toon Roosje leeft de hele dagen in het net. Vincent, ja, die zo asociaal is. Stond ik toch met te bleren tegen een of andere verheeld de beerbrouwer? Ja, sorry, zit dat mensje, maar je hebt al verkeerd natuurlijk. Ik ben Pieter Kuipers. Ja, zie je maar wordt dat beste klooster tegenwoordig ook als toneellocatie. Het moet niet gekker leren, hè?
Hé, noem ik eens een goeie robotse mop, hè? Gaat ze gaan, hè? Nee, maar daar heb ik niet mensen voor. Hé, Marlon, kan er hier even komen? Ja. Luister maar aan. Jongen, dat kun je niet met die lippen. Ik heb 9 jaar klarinet gespeeld. In het ogenblik zo ik in gezicht als een leveling stond. En als ik was gesloten als ogen over de zee. En ze het zien, als ik er straks niet meer ben, ik dan aanwezig zijn. Dan zien we nooit alleen. Toen ze sterren bovenaan, boven ik de einde van. Dat kwam over rode sporen van geloof. Steinerse en Venloderen. Als die verbinding is geluk, waarom kunnen engel en duivel dan niet in vrede langs elkaar leven? De mens heeft het beide nodig. Zo is dat. Het duivelke hebben ze in hel hebben ze er ook beer. Dat weet ik niet. Ja, want ik heb drink hier alleen een maar glasje goeie beer, weet ze dat? Ja, En doe drinkt dat niet, hè, nee, beer? nee. Ik drink alleen de rooiste, Ja. goeie bier. Ja, dat had ik al gedacht. Dat had ik al gedacht.